Prins, jeugdprins. Ah, kijk. Boas en Fenna getuigen Niel en Mara. Oh, ingang achterom. Oké. Wat zal dan achterom zien? Oh, daar hangt een vlag. Grappig. Ik weet niet of het geen bestuurders is, maar ik sla je maar gewoon. Dus wij geven ze tegen. Zo. Wat moeten we dan zien? Goedemiddag, Joep, Bas hoi. van Ongerweg van de L1. Oh, dat kent je? Dat kennen we goed, ja. Oh, dat, ja, dat kent je goed. ja, ja. Ja, want ik zoek dat je ook een poster hebt hangen. Ja. Onze kleindochter die is boerenbruidje. Sinds wanneer? Sinds 14 dagen, maar dat is dan met de carnaval is dan is de verkiezing van of de boerenbruiloft dan. Oh, de boerenbruiloft. Ja. Ja, we hebben bij ons in de Durb ook een boerenbruiloft. Hartstikke leuk. Ja. Daar zijn wij heel vroeger zelf ooit mee begonnen, maar Echt toen hoor. waren we nog echt jong en maar dat is al heel lang geleden. Ja, Dus ja. jij hebt aan de vuurovend gestaan van Wij de... hebben de eerste keer hebben wij de boerenbruiloft in Heijen gedaan, ja. Ah, leuk. Ja. Dat moet dan wel voor ook heel bijzonder zien dat de kleindochter nou een boerenbruid is. Ja. Hallo. Hallo! Kom je er ook even bij? Ja, ik kom even pas schoon aan trekken. Oh, je Ja, gaat even een ja. paar schoon aantrekken. Wacht eens even. Huur ik nou een duidelijk verschil in dialect tussen och tweeën? Ja. Anneke komt uit Blerik, van geboorte. Dus dat is een wortelenpin. Dat is een wortelenpin en wij zien ook een wortelenpin. Ja. Dubbelop, Dat is wel heel bijzonder. Zo is dat, ja. Oh, wat grappig. Ja. Want wij hebben nou eigenlijk, want ik zoek 6 keer 11 jubileum. Dit jaar is de Heijse Carnavalsvereniging de Wortelpin, die bestaat 66 jaar. Dus niet die uit Blierik, maar die uit Heijen. Die uit Heijen, ja. En we hebben afgelopen weekend een heel mooi weekend gehad. Met jubileum Prins Boy. Zoog ik. Ja, en dan heel druk, ontzettend druk weekend gehad. Ja, dus als maar jubileumprins zien, dan is ze dan Ja. nog drukker als anders. Hè? Dan is het nog drukker dan anders, ja. Wat? Goedemiddag. Bekende gezichten. Hallo. Bas, hè? Ja. Ja, hoi. Ja. Ik zeg net tegen een mens van wie grappig dat het is, Ja. dat je een wortelenpin ziet van oorsprong. Ja, ik ben Ja. van de wortelpin naar de wortelpinnen gegaan, ja. Ja. Van Blierik naar Heijen, ja. Stom toeval? Ja, stom toeval. Oké. Ja. Hebben we niet voor gekozen, denk ik. Nee. Maar- dat is We zijn toen met een toevallig, bedrijf van Blierik naar Heijen gegaan. Ah. Ja. Aan het water. En, Ja. toen kwam je via dat werk, kwam je Nee, tegen? via de carnaval. Ik was Nee, thans Marietje. Ik was de 13e prins in Heijen, 1973. En Anneke die was mijn dansmarietje. En zo is het gekomen, ja. Wat gaaf. Ja. Ja, ik weet dat nog. In mijn jaar dat ik prins word, Welk jaar was dat? 2006, Ja, toen ja. had ik ook nog een dansmarietje. Ja. Ja, serieus? Ja. Al getrouwd, dat weet? Nee. Nee. Dat is bij ons, de prins heet een dansmarietje. Ze wordt dan hoofddansmarietje van de Prinsengarde. Ja. En ben ik pas geleden, ben ik nog op kroonvisite geweest. Ja? Ja, zo gaat dat. Dan blieft ze gewoon altijd, Ja. daar is ze gewoon altijd Dat is toch een band met een je. band Ja. mee. Ja. Ja. Maar helpt je het nog een beetje bij wat er in Blierik gebeurt? Nee, ik heb nog wel een vriendin op Blierik, maar die woont inmiddels in Milling aan de Rijn. Maar die gaat nog wel eens naar Venlo, naar de boerenbroelof. Oké. Dat wel. Ja. Maar ik kom daar niet meer, nee. Nee. Nee.
Zit dat je is al al zo eens lang geweest in geleden, hè? Venlo bij de boerenbroelof? Nee, ben ik eigenlijk nooit geweest. Ja, dat is We echt hebben mega. altijd hier in Ja, het dat, dorp moet carnaval geweldig gevierd. zien, wel, ja. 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 Ja, maar er was voor ons ook een heel verandering toen we van Blierik naar Heek-carnaval gingen vieren. Ja, wat Venlo en Blierik is, dat kent ze heen niet. Hè. nee. Dat is zo anders. Wat is het belangrijkste verschil? Nou, in Blierik staat alles bij elkaar en stonden ze allemaal te sjonkelen, zeg Ja. maar. Meer op straat, Meer op straat allemaal, ja. dat denk ik, ja. Dat is zo anders, ja. Ja. Hier is de middels ook wel veranderd, vind ik, ja. Ja. Ja, maar hier werd ook flink goed carnaval werd gevierd, goed carnaval zeker. gevierd, hoor. Want ze hebben in Gent toch ook een boetezitting gehad? Ja, de meerzitting. Ja, die is ook in no time uitverkocht en dat loopt ook. Ja, dat is geweldig. Ik heb er wel eens beelden van gezien. Dat is Ja. een leuk Ja, feestje. Ja. Ja, dat is heel leuk. En zeker op het stadhuis, hè. Dat zit er Mooie prachtig plek. uit, hoor. Mooie plek, ja. Ja. Hey, en je hebt dus ook niet meegekregen wie er nou prins is van de Wortelenpin en Blierik? Nee. Nee? Oké. Wie is dat dan? Sander Matthijssen. Ja, dat is echt een vastelovenspersoon in harde Nee, nieren. dat ken Dus, ik niet, nee. Ja, eerder- maar ik ben Nou, ik was hoe lang 13 geleden? toen ik Blierik goed ging. Oh. 13 jaar, dus dat weet ik allemaal niet meer. Oké, dus van ook een tijd als Dans Marietje, Ja. ja? Dat werd je nog allemaal? Ja, van hey. Ja? Ja, zeker. Ja. Ja. Ah, geweldig. Ja. Want hoe had je dus ook een prinsengarde met door allemaal metjes in die dan deden dansen? Nee, we waren maar met 3 dansmarietjes. Dat Oké. was toen 9 Ja. jaar. En er was ook geen hoofddansmarietje. Het waren gewoon 3 dansmarietjes die 3, deden ja. dansen. Ja. Ja. Geweldig. Ja, nee, dat is heel bijzonder. Hebben ze nog dansmarietjes tegenwoordig? Ja. Onze dochter is ook dansmarietje geweest. Ja. En onze zoon is ook jeugdprins geweest. jeugd- En ook boeren, zeg het eens. Broed? Getuige. Bruidegom. Bruidegom. Oh, ook, bruidegom. Ja. Ja. Dus het zit toch wel een beetje in de familie. Oh, allemaal. geweldig. Ja. Ja, nee, Ja. dan stroomt het tegen alle kanten Ja. op het vasteloofse. Ja. Wat dat moet ik net vragen, want woont hij nou ook dochter of ook zoon? Onze dochter. Als dochter, Ja. oké. Met de schone zoon. Dus iedere generatie heeft zijn titels om te verdedigen. En hij Ja. zien ook wel echte carnavalsvierders, Ja? dus hij kent het helemaal goed. Ja. Ja. Oké. En de zoon ook, die vierde Ja. ook volop carnaval. Ja. Met de schoondochter. Ja. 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 En kinderen allemaal, hè. Ja. Ja, die zien we allemaal in groepen en dat viert gewoon lekker carnaval. Ja. Ja. En hoe viert jij dan nog tegenwoordig carnaval? Ja, Als je dat niet vergelijkt met vroeger? Niet meer zo, niet meer vroeger. Ja, toen Met de ex-prins. Toen waren we bang dat we een half uur misten, maar dat is een beetje minder geworden, moet ik zeggen. Ja. Want nou hebben we dan, bij de ex-prinsen zijn we 3 dagen nog ook op stap geweest, want ik ben er nog een beetje van aan het bijkomen. Oké. Maar dat was wel, dat was bijzonder gezellig. Ja. En druk, ontzettend druk. Ja. Ja, jubileumjaar. hè. Jubileumjaar, Ja. ja. In 1973 prins geweest, ja. En dan en nou 75 jaar, dus dat wordt vanzelf een beetje minder. Hè? Ja. Nou, maar je maakt allebei nog een hele vette indruk. Ja, we zijn er goed Ja. fit. Ja. Ja, dat zien we ook. Ja. Nou, even wat minder, maar Ja. dan verder gaat het goed, ja. Ja. Dus wat waren de momenten met de carnaval voor oog, dadelijk? Ook het gezin, wij gaan zondag 4 weken naar Spanje toe. En dan we zitten dus met de carnaval. We zoeken de zon op. Oei. Oei. Ja. Dat komt zo goed vanwege Ja. het jubileumweekend. Ja. Hebben we het eigenlijk verschoven, hè? Ja, Ja. anders waren we nou weg Anders waren geweest. we al weg geweest. Maar Maar we dat- gaan dat jubileumweekend wel meemaken. Oké. En dan gaan we zondag. Ja. Maar dat had je al een tijd geleden geboekt, neem ik aan. Die Ja. Spanje-trip. Ja. Toen wist je nog niet dat Fenna Boerenbroes zou Nee, neem dat ik wist aan. ik Nee, niet. nee. Dat wisten we toen nog niet. Nee, dat wisten we toen nog Dus niet. dat wringt ook niet een beetje nou. Ja, dat is wel jammer. Ja, dat is vind ik wel wel jammer, jammer. ja. Want de anderen op en om, die gaan er natuurlijk ook heen. Ja. Ja, het zou leuk zijn als ze met z'n veren gingen, ja. Ja. Maar het Maar is goed, zoals het is zoals Oké, het goed, is. de opa's en oma's gewoon gezamenlijk. Ja, die wonen ja, oké. Ja. Die andere overs die wonen ook in Heijen. Ja, dus, die vieren ja. ook carnaval, ja. Ja. Hey, en hoe vindt Fenna het zelf? Ja. Heel leuk. Ja? Heel leuk, Ja, schitterend, ja. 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 Want- Die heeft er echt...
in Heijen hebben ze een dans, hoe heet dat, een danskade. Danskade. En die zien, zo'n klein dorpje van 2100 inwoners, die zien met 40 van die meiden, van zendrupjes tot zo. Tot 20. En er zit een hele goede leiding zit erbij. En De poster hangt hier om de hoek tegen het Ja. raam. Hè? Als je Fenna nog even in beeld wil brengen, Ben. Oh ja. Ja, dat vinden ze gewoon keileuk, ja. Met 40, dat hadden ze nou ook met het weekend, hadden ze met 40, het zijn 3 groepen, 3 verschillende leeftijdsgroepen dan natuurlijk. En hadden ze een optreden, nou ook weer in het weekend. En met de zittingsavond, is hier ook altijd heel goed. We hebben overigens in Heijen inmiddels een hele beroemde buurtrainer, Ad van Zitteren. Die treedt in de hele... Is dat van Heijen? Ja, dat komt van Heijen, ja. Oké. Ja, dat komt eigenlijk van geboorte, zijn een Venlonaar. Maar dat komt van Heijen. En dan de hele... vrijdag is ook ex-prins, is hij. En vrijdag was hij erbij. En zaterdag was hij erbij. Maar gisteren moest je weer optreden. En de hele provincie treedt hier op, ja. Ja, en vroeger kwamen hier op festjes heen en hadden loren. Die kwamen dan op de zittingsavond allemaal heen. Ja. Ja.